Mijn naam is Dirk van Balen, werkzaam bij WUR Open Teelten. We staan hier bij het resultaat van de noem het maar de beddenploeg, de Butterfly ploeg, gebouwd door Wim Steverink. En die beddenploeg is speciaal ontwikkeld voor het systeem van onbereden bedden, ofwel vaste rijpaden teelt. Omdat je dan de grond binnen die vaste rijpaden kunt houden, in plaats van dat je die grond bijvoorbeeld naar buiten brengt. Dus je wil eigenlijk die grond binnen die vaste rijpaden houden, of binnen die onbereden bedden. En je wil eigenlijk een kerende werking hebben. De middelste twee veuren die worden met een bandje weer naar de buitenste twee eindveuren geleid. Nou, je ziet wel dat je eigenlijk een volledig kerende werking wil hebben. Deze grond is vrij zwaar. De kerende werking die is nog niet optimaal. Op lichtere grond heeft hij zich wel bewezen dat hij goed werkt. Dus het is ook wel een stukje afstelling wat er moet gebeuren. Ik moet zeggen dat deze grond op dit moment ook nog wel wat aan de natte kant is. Nou, waar we vooral naar kijken is hoe is de bedekking, het onderdekken van gewasresten en hoe is de vlakligging. Nou, je ziet ook wel dat hij een beetje bol ligt. En dat is ook nog wat spelen met de afstelling tussen die middelste twee veuren, of die middelste twee veuren die je oppakt en naar de zijkant verplaatst. Dat vergt nog wat aanpassing, maar de ploeg is al heel ver gekomen, kan al heel veel. Maar we zullen denk ik toch even moeten kijken hoe we dat wat kunnen optimaliseren. Dat die ook voor alle grondsoorten, dat is denk ik wel belangrijk, dat die voor alle grondsoorten goed kan werken. Nou, je kan hier wel zien dat die grond dat die heel ondiep ploegt. Het is wel wat aan de natte kant, maar je ploegt vrij ondiep. En dat wil je eigenlijk ook wel. Je wil eigenlijk zorgen dat je de organische stof zoveel mogelijk in de bovengrond houdt. En dat is ook wel een hele uitdaging om en ondiep te ploegen en toch een goede kerende werking te hebben. Als je dieper zou gaan ploegen, zou je een wat meer kerende werking hebben. Dan zou je denk ik die gewasresten hier helemaal niet terugvinden. Maar het is juist de uitdaging om zo ondiep mogelijk te ploegen en toch een goede kerende werking te krijgen. En dan ook nog eens een keer binnen het systeem van bedden. Dat is een hele uitdaging. Die is aangegaan en die wordt verder doorontwikkeld. Maar vooral het ondiep ploegen is denk ik toch wel een hele mooie bijkomstigheid.